Beste kijkers van Omroep ZVL. Op dit moment is de lentemarkt naar de Blauwe Hoeve. En we willen gaan kijken of we iets kunnen scoren. Trouwe bezoekers van de Rommelmarkt. Uiteraard. Eigenlijk is het lentemarkt, hè? Het is lentemarkt, maar de zon schijnt, dus we vinden het zomermarkt. Hè? Ja, het is goed doel, hè. Ook al bij Van Sassen geweest. Ja, natuurlijk. Ja. Wij maken een rondje. Hè. En dan heel lekker terugje erbij. En dan is, komt het goed. Het weer zit mee, dus prima. Dag kan niet kapot. Nee. Een van de organisatoren, hè? Ja, dat klopt, en van welzijn. Uw naam is Melissa? Linda Burm. Linda? Ja. Linda. Hoe gaat het hier vandaag? Want het is wel hartstikke leuk, hè? Met het weer en de ambiance hier. Ja, het is fantastisch. En beter weer kunnen we niet hebben. En er is heel veel ambiance, veel aanloop. En dat is ook eigenlijk de insteek van deze dag. De samenhorigheid en de mensen naar buiten krijgen. En er een leuke dag van maken. Er moet meer gebeuren per jaar. Ja, en vorig jaar zijn we begonnen echt met een live muzikant, Luciano. En dat trekt veel publiek, ook live muziek trekt veel publiek. En dat zie je wel, we hebben een koffiecorner gemaakt. En er is voor ieder wat wils hier op de markt. Van plantjes tot babbelaars, Zeeuwse producten, kan je noemen. Volgend jaar weer. Dus mensen, als er mensen zijn die zich geroepen voelen of enthousiast zijn om een kraampje te huren volgend jaar, bij deze. Gelijkheid een oproep. Ja. Dus meld je aan bij Linda. l.burm@zzv.nl. Prima. Ja, Oké. Tot volgend jaar. Tony, we staan hier bij Vogelhuisjes en je hebt daar een speciaal verhaal bij. Want die worden gemaakt door mensen hier die hier wonen, hè? Ja. Er zijn mensen die wonen hier in de huisjes. En dat zijn mensen met een beperking, dus dementerende mensen. Die komen de dinsdagmiddag naar ons. En ik heb nog een paar mensen die helpen mij daarbij, want ja, alleen is maar alleen. En die mensen die hebben best heel veel begeleiding nodig. Dus met die mensen maken we dat. En dat is iedere dinsdagmiddag. Vol, druk. Maar we krijgen het wel voor elkaar. En dat proberen we gewoon op een marktje te slijten. Is het nou zo dat mensen zichzelf aan kunnen melden? Of zit je vol? Of is het gewoon vrije inloop? Nou, het is te doen voor de mensen met een beperking. Dus mensen met een dementeren en die zitten in die gesloten huisjes. Die melden zich aan bij welzijn. Welzijn die zegt, oké, is er plaats? Nou, dus het varieert best wel. Er zijn mensen bij die worden natuurlijk wat zwaarder en dan gaat dat niet meer en dan komt er weer iemand anders. Dus het is wel heel veel verlopen, hoor. Maar nogmaals, geen probleem. Wij zitten iedere dinsdagmiddag vol en volle overtuiging. En die mensen die dragen één schroefje erin. Dat vertellen ze tegen heel de familie. Dat ze vogelhuisjes man. Hartstikke leuk toch? En bij elkaar bezig zijn en iets anders dan zomaar op elkaar bezetten is natuurlijk ook hartstikke leuk, toch? Ze zijn dus van de kamer af. Ze zien dus andere mensen. Weet je wel, nou... goed gesprek, ja, dat is soms wel moeilijk, maar met iedereen een leuke anekdote en dan is dat best goed. Als je echt een milden en voeten had dat ook. Zo is dat. Ik wens je heel veel succes en natuurlijk hartstikke mooi dat je dit soort werk wil doen en kunt doen. Want maar het moeten toch mensen zijn die het willen doen, hè? Ik ben ook blij dat ik het zelf nog kan doen, hoor. Ik bedoel, en die andere mensen die zitten hierbij en die helpen mij ook heel goed. En ja, leuk. Ik zou zeggen, heel veel succes en laten we heel veel huisjes maken, hè? Dankjewel, hè. Ja, en jullie ook succes. Mag ik iets vragen? Oh. U heeft al wat gescoord, zie ik. Ja, dat zeker. Ja, ik speel er graag mee, dus. Ik zie het. Nou, dan heb volgens mij een hele mooie dag vandaag. Ik denk het wel. Ja, voor onze kleine dochter, hè. Ja, hartstikke dus, mooi. Ja, dat moet je ook aan denken, hè? Ja, dat zijn dit soort dingen hartstikke leuk natuurlijk. Ja. Oké. Ja. Een little ponyhouse, nou, die zal gelukkig zijn, hè? Ik denk het wel, ja.
Tenminste wel voor de eerste dagen. Daarna weet ik het niet. Het verveelt misschien vlug. Maakt niet uit, maakt niet uit. Nee, Er zijn heel inderdaad. meer om te maken. Nou, Ja, zo is het. Dat is allemaal af hoor. Ja. heel leuk hier. Nou ja, we hebben eerst de Van Sassenstraat, dus we zijn hier net. Maar hier kunnen we tenminste. Ja. Ieder jaar gaan we nog altijd nog Ja. hier. Hè? En hier kunnen we wat drinken, dus. Dat is waar, dat is waar. Dus, Dat is ook niet onbelangrijk hè, bij zoiets. zeker weten. Oké. Nog een prettige dag vandaag. Hè? Dankjewel. Hetzelfde. Prachtig, een prachtig stuk. Ja. Het is trouwens helemaal een mooi kraam. Ja, hè? Ja. Ik vind het ook een heel mooi ding. En ik ga die mevrouw ook nog wat vragen. Kijk, gelijk goed gescoord. Mevrouw, mag ik hem eens vragen? Mag ik hem eens even zien? Kijk, alsjeblieft. Hij is niet van mij, hij is van een ander. Maar... Maakt niet uit. Die bewegen. Is natuurlijk, hè? Ja, daarom. Prachtig, hè? Ja, hartstikke Ik vind mooi. heel mooie dingen, hoor. Ja. Maar peper en zout zelf, zie je dat? Ja, dat is ook wel leuk. Ja. Dat zijn sowieso echt leuke dingen wel. Kijk, een drop, Engelse drop. Nou, in ieder geval niet voor niks gekomen. Nee, Nou, zeker nou. niet. Nee. Het was een moeite waard om eens even. En ook bij de Verstandstraat is ook leuk. Ja. Oké. Succes nog en Ja. nog een mooie dag, hè? Ja, dankjewel. Jij ook, hè? Doei, doei. Juliette, wat vind je ervan hier? Gezellig? Heel gezellig. Ja? Maar ik zit langs de buurt, het kan niet beter zijn. Eigenlijk moet elke week zoiets, hè? Elke week zoiets is ook goed. Zeker wel. Voor plezier moet het snelkant komen. En wat allemaal heten? Een wafel. Een lekkere wafel. En Dat smaken die? was heel lekker. Ja? Ja, ja. Oké. Ja. En lekker op de koffie? En leg een potje koffie bij. Oké. Gezellig, hè? Is die goed? Is die lekker, Therese? Ja, is lekker. Ja? Heel lekker. Heerlijk, Ja. heerlijk, hè? Eigenlijk moet dat elke week zijn, zoiets, hè? Ja, alle weken is wat veel, maar toch Om de 2 weken dan? op de mond. Oh. Oké. Geniet er nog van. Ja, dat zal wel. Hè? Geniet er nog van, hè? Ja, dat zullen wij doen. Zeker weten. Allemaal op de foto. Ja. Dit was een gezellige lentemarkt hier in de Blauwe Groeve. En als er nog vrijwilligers zijn die zich aan wilden melden voor een volgende lentemarkt of voor gewoon andere werkzaamheden, dan kun je altijd terecht bij Zorgzaam. Tot de volgende keer.